De regering gaat 150 miljoen SRD beschikbaar stellen voor de lokale productie. Dit is een ondersteuning naar het bedrijfsleven, zodat ze meer kan investeren. Dat zei president Chandrika Prasad Santokhi vandaag op een regeringspersconferentie in de congreshal. Santokhi gaf aan dat met de distributie van het COVID-vaccin er gewerkt wordt aan de normalisatie van de economie. En dat iedereen klaar moest zijn voor die herstart van de economie, voor die herstart van die bedrijven, voor die herinvestering. En dat geldt voor de toerismesector, dat geldt voor het bedrijfsleven, dat geldt voor ieder. Dat geldt voor de vliegmaatschappijen ook. En dat we daar een bedrag ter beschikking hebben gesteld. Hetzelfde zal gelden voor het agrarisch fonds, het agrarisch kredietfonds. Al deze fondsen worden omgezet in één fonds en dat zal heten het productiefonds. Hetzelfde gaat gelden voor KMO, klein en middelgrote bedrijven, dat we daar binnenkort ook de nodige ondersteuning gaan geven. De president zei dat het bedrijfsleven nu ook vertegenwoordigd is in het COVID-team van de regering. Zij kunnen onder andere de normalisatie helpen aansturen. Het bedrijfsleven zit nu in het COVID-team om ook de plannen goed te bekijken, maar ook medeverantwoordelijkheid te accepteren om controle uit te oefenen naar bedrijven die zich niet houden aan die protocollen van COVID. En step by step met bedrijfsleven, met ondernemers gaan we richting normalisatie van ons leven. Het leven met COVID, dames en heren. Want het zal nog een tijdje duren voordat we alles onder controle hebben als het gaat om COVID. Aldus president Chandrika Prasad Santokhi vanmorgen in de congreshal op een regeringspersconferentie.